De politie gaat uit van brandstichting bij de brand in een leegstaande loods in Haarzusterjoen. Een buurtonderzoek het nevens de politie al de nedige broekbare informatie opsmieten. Van de morgen lag het vuur weer op. De brand zwaar Justerjoen voor een grote hinder voor auto- en treinverkeer. Oud-medewerkers van metaalbedrijf Prins Dokkum willen via de rechter onvuchtie dat ze 5% minder WW krijgen omdat ze staakt hebben. De zaak zit in Greens nadat de rechter in die auto er al eerder op boegt hier. Uitkeringsinstantie UWV heeft de stakingsdagen van 2 waarom net meetelt voor de WW. Na Snits het Heeg nou ik een ambulanceboot. De boot is het hele seizoen rond mei oktober beschikbaar voor calamiteiten op het wetter. Het gaat om Heeg om een proef. De ambulanceboot is direct beschikbaar voor incidenten en kan gauw te plak wezen. De boot heeft 2 professionele ambulancebroeders aan boord en een vrijwilliger die de boot bestuurt. Zwemster Marit Steenbergen uit Jesterwoude het juster bij de Europese Spelen in Baku het nationaal juniorenrecord op een 100 meter vrije slag verbeteren. De 15-jarige Steenbergen zwom de afstand in de hele finales voor het eerst binnen de 54 seconden. Joe nog wat zinnen, vannacht meest bewolkt, maar wat lichter Rijn. Het wordt al vergraven. Morgen een soort bewolking, vrijwel geen zinnen, maar wel warm. Een graad is 21. De zuidwestenwind is zwak of matig.